De kogel lijkt door de kerk. Binnenkort geen tol meer voor de Westerschelde-tunnel. De Westerschelde-tunnel wordt tolvrij. Mogelijk 1 januari 2023 en uiterlijk 1 juli 2025. En verder in deze Zeeland nu. Garnalenzee vandaag voor de laatste keer gebruikt. Een campagne waarschuwt medewerkers tegen criminelen. Goedenavond. Een tolvrije Westerschelde-tunnel. Er is jaren voor gestreden en over gepraat, maar het lijkt er nu toch echt van te gaan komen. Uiterlijk 1 juli 2025. Dan kan iedereen zonder betalen door de tunnel. We gaan naar politiek verslaggever Heiko Strietman bij het provinciehuis in Middelburg. Heiko, vandaag de laatste puntjes op de i door demissionair minister Barbara Visser en het Zeeuwse provinciebestuur. Zijn nu echt alle hobbels genomen? Ja, dat kun je wel stellen. Ze zijn eruit. Bij mij staat gedeputeerde Harry van der Maas. Meneer van der Maas, hoe blij bent u? Ik ben heel erg blij dat we zover zijn dat het draaiboek opgesteld is. In dat draaiboek staan alle stappen die nodig zijn om de tunnel tolvrij te maken. Veel mensen zullen zich afvragen, ja, 1 januari 2023 of uiterlijk 1 juli 2025. Waarom die marge? We hebben nog een aantal stappen te gaan. Dat heeft vooral te maken met de toename van het verkeer. Welke effecten heeft dat? Dat gaan we nog verder onderzoeken. En mogelijk moet je nog een aantal passende maatregelen nemen. Dat kan heel snel gedaan worden. Dan zou je binnen een jaar klaar zijn. Het kan ook zijn dat dat iets langer duurt met een maximale periode van 2,5 jaar. Dus vandaar die termijn. Dit ligt er nu. Kan het nieuwe kabinet er nog omheen? Dat lijkt mij niet. De Tweede Kamer die heeft klip en klaar aangegeven dat de tunnel zo snel als mogelijk tolvrij moet zijn. Daarom hebben wij ook als provincie met het Rijk het draaiboek opgesteld. Je zou zeggen het stappenplan om nu de tunnel tolvrij te maken. Dus het lijkt me niet. De Kamer is duidelijk geweest en ik verwacht van het nieuwe kabinet dat ze snel een besluit nemen. U benoemt de drukte op de wegen. Dan heb je natuurlijk ook nog NV, de NV Westerschelde-tunnel. Daar werken 80 mensen. Hoe gaan jullie dat oplossen? Nou, het is heel belangrijk dat we goed kijken naar de Westerschelde-tunnel, NV, de organisatie, de werken mensen. Wij gaan kiezen voor de variant schaduwtol. Dat betekent dat de organisatie blijft bestaan. Iedere weggebruiker die langs Tolplein komt, die gaat niet zelf afrekenen, maar doet het Rijk voor ons. En dat klopt ook, want de wegen moeten natuurlijk beheerd worden. Die hebben onderhoud nodig. Als er een calamiteit is, dan heb je een organisatie nodig die ook zorgt dat de weg weer snel vrij is. Ja, en dat is dan van het moment dat het tolvrij wordt tot aan 2033, het oorspronkelijke jaar waarin die tolvrij zou worden, waarin die tol eraf zou gaan. Dat klopt. Voor wie het wel consequenties zal hebben, dat is voor de tolgaarders, die zeg maar de tolinning doen. En ik vind ook dat we dan heel nadrukkelijk, mocht het zover komen, nogmaals, het kabinet moet een besluit nemen, maar dan zul je ook een sociaal plan moeten maken. Dan kijken we hier nu naar. Er is ontzettend veel al in de afgelopen jaren over gezegd en gedaan. Stichting Zeeland Tolvrij heeft zich er enorm hard voor gemaakt. Ja, dit is toch ook wel een beetje aan hun te danken, of niet? Ik denk dat het te danken is aan een goede lobby vanuit Zeeland. Er is heel veel werk voor de schermen gebeurd. Maar ik wil toch ook wel benadrukken, heel veel werk achter de schermen. En ik zie dit als een prachtig resultaat van ons allen, dat we nu zover zijn. Ook van de Kamer zelf, dat heeft ons ook geholpen. En nu boter bij de vis door een nieuw kabinet, zodat we daadwerkelijk tolvrij geraken. Tot slot, in hoeverre kunt u ervoor zorgen dat het toch zo dicht mogelijk bij die 1 januari 2023 ligt? Daar ga ik me natuurlijk enorm hard voor maken. Wij willen liefst zo'n kort mogelijke termijn. Dat betekent dat wij vanaf nu die onderzoeken die nog nodig zijn, met eventueel nog passende maatregelen om ongewenste effecten terug te brengen, ja, dat wij daar de lead in zullen nemen. En zo snel als mogelijk die stappen zullen doorlopen. En dan staat niks meer in de weg om die tunnel tolvrij te maken. Gedeputeerde Harry van der Maas, hartelijk dank. Ja, Ariane, je hoort het. Het is dus aan het nieuwe kabinet, aan de formatietafel. Daar moet het besproken worden. En uiteindelijk moet het dan worden opgenomen in natuurlijk het regeerakkoord. Ja, inderdaad. Je bent zeker helemaal van je stuk, van zoveel goed nieuws. Heiko Strietman, dank je wel.
Een beladen dag voor Breskes. Na vandaag is het namelijk definitief gedaan met de garnalenvisserij. En dus eigenlijk ook de vismijn. De garnalenzeef is vandaag voor het laatst gebruikt. Ruim 15.000 garnalen werden hier vanochtend op grootte gesorteerd. De zeef verhuist naar de vismijn in Vlissingen. Ja, ik heb in 21 jaar gewerkt, dus dat is wel spijtig. Ja. En ook voor het dorp zelf. Ja, waarom? Ja, de levendigheid rond de haven en rond de vismijn is dan gewoon weg. Er is niks meer te beleven, dus ja. De verhuizing is een besluit van de holding Zeeuwse Visveilingen. Die wil dat de garnalen in Vlissingen worden gesorteerd met een modernere zeef. De vismijn in Breskes was sowieso aan vernieuwing toe, maar daar kwam het maar telkens niet van. De planning is er nog steeds, ja. Maar ja, daar zijn ze al 15 jaar mee bezig, dus ja. En zo komt er een einde aan een tijdperk van garnalen sorteren in Breskes. In totaal zijn deze week bij de politiebureaus in Middelburg, Goes en Terneuzen 75 wapens ingeleverd. Meer dan de helft daarvan in Middelburg. De politie spreekt van een groot succes. Zeeuwen kunnen nog tot en met zondag hun wapens inleveren op een van de 3 politiebureaus. Anoniem en zonder straf. De campagne heeft als titel Drop je knife en doe wat met je life. Bedoeling is het messenbezit onder jongeren tegen te gaan. Tijdens de actie zijn trouwens niet alleen messen ingeleverd, ook een alarmpistool bijvoorbeeld zat in de bak. In 2015 werd hij nog ternauwernood van de sloop gered. De stoomhijskraan Schelde 38. De kraan stond 40 jaar bij de stoomtrein in Goes en belandde daarna bij de schroothandel. Maar nu, 6 jaar later, staat de hijskraan weer terug op de plek waar hij in 1946 werd gebouwd. Helemaal gerestaureerd en weer werkend. We speculeerden al langer over het idee om zo'n stoomkraan van de Schelde hier naar Vlissingen te halen. Omdat er hier in Vlissingen al zoveel aan erfgoed is verdwenen. Maar hier hoort hij thuis? Absoluut. En ja, het vormt een prachtige eenheid zo met het Scheldekwartier. De kraan staat achter het museum van de Scheldewerf in Vlissingen en is daar gratis te bezichtigen. Criminelen proberen steeds meer door te dringen in de Zeeuwse haven. Ze doen er alles aan om havenmedewerkers over te halen om mee te doen met smokkelen of andere illegale activiteiten. Een groot probleem is dat en daarom is vandaag een speciale campagne van start gegaan om het havenpersoneel te waarschuwen voor die gevaren. Wat heb je aan €30.000 als je daarna in de bak belandt? De campagne moet iedere havenmedewerker alerter maken op criminele invloeden. Wat heb je aan €30.000 als daarna je gezin wordt bedreigd? Er is gekozen om de campagne via social media uit te rollen. We willen echte mensen persoonlijk bereiken. Dus dat betekent dat voor ons social media ook heel goed daarvoor is, omdat je het ook lokaal heel gericht kan doen. De campagne zal uitgerold worden bij ons in het gebied in het Terneuzense, maar ook Vlissingen-Borselen en samen met de collega's van Moerdijk ook in Moerdijk. En opeens vroeg hij me of ik extra geld wilde verdienen. €30.000. Makkelijk klusje, zou niemand kwaad doen. Dat wil iedereen toch wel. Het start altijd met op een heel naïeve manier een kleine informatie te geven, maar je raakt er niet meer uit. Ik denk dat het bijna parallel is met drugsgebruik. Het start misschien met op een heel kleinschalige manier eens te gaan gebruiken, maar sommigen geraken er nooit meer uit. En dat is ook wat bij weerbaarheid het geval is. Je moet van bij het begin zeggen, ik doe daar niet aan mee, want anders riskeer je van in een netwerk te belanden. En dat is doodzonde voor de mensen die daarin tuinen. Wat heb je aan €30.000 als daarna criminelen je naar je huis volgen? Ja, inderdaad. Wat heb je aan het geld als je daar dan mee te maken gaat krijgen? Niels Schuurbeers, de reportage is van jouw team. Ja, hoe groot is nou dat probleem, hè? Dat havenmedewerkers worden ingepand door criminelen? Ja, toch wel groot, want zeker die drugscriminaliteit heeft die havenmedewerkers nodig om die drugs in te voeren. En je hoort het net al, het kan heel klein beginnen met het onbewust delen van een beetje informatie, maar dan kan dat balletje verder rollen en dan volgt er misschien geld voor die informatie of misschien wel bedreigingen, wie zal het zeggen. En daar moeten havenmedewerkers dus weerbaarder tegen worden gemaakt. Maar wat je eigenlijk aan deze havenmedewerkers nu vraagt is om collega's aan te geven. Absoluut, maar het heeft eerder gewerkt bij een soortgelijke campagne in Brabant. Daar hebben verschillende gemeentes en de politie een soortgelijke campagne via social media uitgerold. En daar bleek het een succes en kwamen die meldingen dus ook en bleek het dus ook om die bewustwording te gaan.
Hoe kunnen havenmedewerkers melding doen? Kan dat anoniem? Hè? Want daar gaat het denk ik toch wel op uitdraaien. Ja, want zomaar je collega's aangeven, dat zullen de meeste mensen, als ze het al doen, natuurlijk vooral anoniem willen doen. Ze kunnen bellen met 0800 7000, maar dus ook anoniem via de website meldmisdaadanoniem.nl. Nog één keer dat telefoonnummer? 0800 7000. Dat is een makkelijk nummer, dus snel te bellen. Dankjewel, Niels Schuurbeers. Vandaag was in Zeeland een regenachtige dag, maar tussen de buien door zagen we toch af en toe de zon. Morgen wordt een drogere dag, daarna weer wat wisselvalliger, maar begin volgende week wordt het ook behoorlijk wat warmer. En tot zover deze Zeeland Nu. Alvast een heel fijn weekend en graag tot morgen bij het nieuws en dan ook het weekoverzicht. Tot dan.